Welkom in deze zondagsaflevering van Vooruit over de as met de handel. Willem, waar hebben we dit keer? Wij staan hier tussen Vuurwouden en Kattenbra op het Nije Viaduct. En ik begreep hieruit dat Kattenbra staat dit keer centraal in dit journaal. Ja, dat klopt helemaal. Nou, wij staan hier op een heel druk plek, Kattenbra. Ik had vroeger nog nooit Scroeven kent, maar Kattenbra gebeurt aan met mij. Naast mij staan een drietal ondernemers en dit is... Jan Blanke van Vrouwenwijncentrum Noordburgum. Klaas Kiers van Kiers Installatietechniek. Ik ben van de Graaf Dakpanhandel Noordburgum Kattenbra. Dus die hebben hier, zoals Willem niet zei, het is een heel druk punt. Dat zal haast een heel bord verhoorden. Hoe zou je hem daar zien doorremmeld? Nou, ik zou er in wezen gewoon heel positief zien aan. We moeten het zelf wel promoten, van de huiskant uit hek. En van Kiers, je zet er een bedrijf, ga je met grote passanten in de zeiden van daar hebben we ons handel mee? Ja, we zitten hier wel een beetje op een zichtlocatie, dus er komen wel voor de meeste del. En die komen dan echt wel gauw eens in binnen. En dat zal haast wel wat minder worden dan die eerste del komt. Maar we hopen wel dat we wat beter bereikbaar winnen van de horecant nu misschien. En voor jou met caravans en vouwwijn, gooi je weg de passant die binnen helpen? Ja, er komen een hele grote mensen hier bij mij del en die komen hier onverwacht del, wij worden ik maar. En die denken, hé, nou dit is dus even zien. En wat ik zelf denk, dat die verkeer wat daarbij komt, dat hopelijk wel komt. Ja goed, dan verwoord ik er net groter, maar ik zal er inderdaad wel wat hinder van ondervinden. Je hebt een dikke 20 ondernemers in Kattenbra. Gaan we er gewoon om op een handel te staan, op die hele lange handelsroute? Ja, op het moment hebben we dat als buurtschap Kattenbra. We gaan buurtschap Kattenbra en we gaan buurtvereniging. We gaan buurtschap Kattenbra, hebben we dat mijn naam, we gaan Bino West. We zitten nog steeds zitten we ongeveer bij de 300 meter. En dat is alleen van het buurtschap Kattenbra. We gaan 28 ondernemers, dat is van kapster tot schoonheidsspecialisten, tot dakpannenman, tot isolatieman, tot caravan, houthandel. We hebben 3 ondernemers van Kattenbra heen, maar er is ook nog een buurtschap en die wordt vertegenwoordigd toch? Romke van der Wal is bewoner hier van Kattenbra en wij vieren ons heel het boert belutsen bij de buurtschap en de ondernemers die hier binnen, maar de hele gemeenschap. We weer hier een mooie leefgemeenschap hier op Kattenbra te krijgen en daar zijn bedrijven enorm belangrijk in en daarom willen we ze graag profileren op de centrale as. Wij denken dat wij als bedrijven hier en daar een hele goede rol in vervullen kunnen en dat met de centrale as wat straks een beetje het kloppende het van de centrale as wordt en de budgetting voor u wijzen kan. En dat wordt nog versterkt door het bedrijventerrein wat relateerd is aan alle verkeers- en diekenbewegingen die hier straks plakvinden zullen. Van oudsher is Kattenbra al heel belangrijk voor bedrijven West, ondernemersgeest en die zit hier heel bot in de game en dat komt ook mooi terug de snijpunten van het drukke verkeerswegen en het kruispunt van Kattenbra is al heel lang bekend. Ik ben Menno Donker en ik ben tafeljooghouder voor de provincie Friesland. Wanneer het werk in uitvoering komt, dan ben ik vanuit de provincie Friesland het aanspreekpunt voor de aannemer en voor de omjouwing wanneer er vragen binnen. En als je het werk zo uitvoerd wordt, staat de provincie dat graag af wil. Regelmatig zien we op het werk van hoe rent het, rennen we zien problemen aan en even ja, dat er de mensen rondom had die problemen hebben iets dergelijks en dan bloeien op een hoogte als het alles goed rent. Het is het probleem wat we hier hebben op de Waardwijk viaduct, dat is natuurlijk het faillissement van aannemer VBK. Dat had behoorlijk wat energie kosten om alles weer op rit te krijgen. Had ik weer 2 maanden de woorden
voordat alles weer op orde weer. Dus we zijn nooit wat later klaar als plant West had. Dit weekend, vanaf dit weekend, kan als het weer gewoon oerwoord wij. Ja, dan kunnen we bovenlangs. Dan kunnen we eens hier van boven de centrale straks lezen. Het viaduct in de provinciale diek. Daar zijn nogal wat klachten over. Tenminste, jij mensen die vinden het zo steil en te heeg. En de fietserskinderen gaan ze net weer opkomen. Er zit een rare bushalte daaronder. Hoe zit dat? Dat viaduct in de Rijksstraatweg bedoel je waarschijnlijk. Dat is inderdaad, er komen wat klachten binnen over het fietspaad. Het fietspaad dat is voldoet wel aan wat er maximaal gaan qua helling. Maar ja, dat kennen we dat wel iets stijl overkomt. Daar kunnen we helaas net volle meer aan verhoren. Het is te dwaan, maar dat is wel, het kan wel even zwier. Maar met mensen kunnen afstappen en het eindje even in. En aan de andere kant krijg je dan wat snelheid mee naar beneden te. En de bushalte bij Hudde-Griepkant die leidt komende vanuit Hudde-Griep voorbij de kruising. Voorheen werd een vrijlezende bushalte daar. Omdat het aanstaan dat stuk komt net zoveel verkeer met Del, is de verwachting dan gaat het verkeer over de rondweg Hudde-Griep. Dan kan de bushalte die moet dan aan de dik halteren, zodat omdat er net volle verkeer met Del komt, is het net meer nodig dat hij een vrijlezende halte krijgt. De halte leidt naar de kruising. Want als er voor de kruising lezen zo, dan krijg je gevaarlijke situaties. Mensen die eromheen rijden willen, die net op een kruising kennen wat voor verkeer dat eraan komt. Dus daarom leidt er op die kant. Een van de deelnemers onder handelsroute is Handbouw van der Wal van Kattenbra-Noord-Burgum. En dan is natuurlijk de vraag, waarom dacht je mij? Nou, ik denk dat het komt, het is natuurlijk een heel mooi initiatief van de provincie, centrale as. En daarbij komt natuurlijk dat dit gebeurt je nooit weg. Dit is een handelswaai, dat zal in je keer gebeuren. Houtbouw, maar wat dacht je hem voor werk? Wij zitten in de houthandel en dat is een hele brede zin van het woord. We gaan timmer- en bouwmaterialen, tuinhout, haardhout, houtsnippers, de bjemmerooierij hebben we daarnaast nog. Dus eigenlijk is alles wat met hout te maken had. Want ik ga hierachter op het terrein een heel proto bjem zien. Ja, dat klopt. Die bjem die komen al uit het Staatsbosbeheer, komen ze wij. Dat is Iken en Els. Dat kleurenwalje, dat is voor het haardhout. Daarnaast hebben we ons eigen Larix en Douglas. Dat komt echt bij Staatsboswij. Dat wordt al hier zagen tot planken en balken. Hier op Kattenbra zitten omtrent 24 bedrijven. Die zitten allemaal nog op hun eigen locatie. Maar dat zal ik verhoren. Dat zal ik verhoren, ja, dat denk ik wel. Maar ik denk, je kan het negatief bezinnen. Zeggen van ja, we zitten hier op een A1-locatie. Al het verkeer gaat je deel. Ja, nou missen we dat. Maar je kunt het positief bezinnen. De mensen zijn volle sneller bij jou. En als je namen dan komen ze wel bij jou. We als buurtschap van Kattenbra zijn wel een behoorlijke hechte buurt. En we missen een hele grote bedrijf en al dit je wijgang binnen. Door de centrale as. Echt een heel grote bewoners, maar toch ben je nog een heel grote bedrijf. En we zijn altijd wel bezig met altijd vooruitgang. En er zijn een aantal initiatiefnemers die zijn, het is misschien wel mooi als wij als Kattenbraplein op een centrale as maalkwandelen staan. Dus dat initiatief is nam en daar zijn we al heel enthousiast over. En het is misschien ook wel een leuk initiatief van meerdere ondernemers om dat maalkwandelen te doen. Je zit ook in de regiegroep. Wat doe je in de regiegroep? Het is natuurlijk een geweldig iets om dit te organiseren. En we proberen zo volle mogelijk mensen bedrijven, maar ook gewoon de liedsen bij mij natuurlijk komen mij een rommelmerken om iedereen enthousiast voor dit evenement te krijgen. We verwachten er natuurlijk een hele protte van. We verwachten een hele protte taskouwers. Dat komt ook omdat iedereen ook heel enthousiast is als ze erover praten. Er komt steeds meer dat ze ervan weten natuurlijk, ook omdat deze programma's er binnen. Iedereen begint er toch wel een beetje warm naar dat erin en dat is toch wel heel belangrijk. Hoe liet je hem als bedrijf hem op 1 oktober?
We beginnen met verschillende soorten materialen staan. Voor de bjemmerooierij bijvoorbeeld de hoogwerker, de stoppenvrees, de lietse versnipperaar. Mijn zoon zal een been beklimmen, dus dat wordt dan ook nog een lietse actie. Daarnaast laten we UCM met materialen wat we al hier aan hout en saha. En we gaan een lietse attractie erbij waar mensen een prijsvraag mee winnen kunnen. En nou de prijsvraag van deze week. Je kent er al hier om meedoen. Op welke twee plakken van de centrale as komt de fiets brengen? Je kan je antwoord insturen op onderstaand mailadres. Zo zijn we weer aan het einde van deze aflevering van Ruud over de Asmaarhandel. Maar waar ik nog wel nieuwsgierig naar ben, Willem, hoe staat het met zo'n meldingen? Poel best. En dat mij we vooral wel zeggen, van de wedstrijd hier tot on Kattenbrata is het al vol, on meters. Dus dat is bijna 3 kilometer. Daar ben we hartstikke wees mee. Bedankt voor het zien en tot de andere keer. Ontje in.